Goedemorgen, het is vrijdag, het is Koningsdag en wij zijn alweer aan de klus. Het is 9:10. Ik ga straks met Niels naar de Vrijmarkt. Niels had even een spelletje doen op de laptop van Duplo, treinen bouwen. Want wifi ligt eruit, want we hebben de stopcontact voor de muur. En hij wil heel lief helpen, maar het is niet heel praktisch. Dus, mijn batterij is bijna leeg. Ga ik zo nog even opladen. Maar ik zal even laten zien waar we mee bezig zijn. We maken nu bergen op de muur. Ben benieuwd. Zo, nu is de oranje sjaal om. En ik ook. En oranje oorbellen. En nu gaan we er vandoor. En het verven gaat goed, maar laat ik straks even zien. Nu is het de tijd van zijn leven. Geef een cake. Nou, dit is de tussenstand. Heel leuk. En je ziet daar die gele dingen. Dan gaan we dat zomaar helemaal afplakken nog. En dan worden dat nog... in het mengen we wit met grijs. Dus dan wordt het iets lichtere bergjes op de achtergrond. Nou, cool hè? Maar goed, nu is het tijd voor Niels om naar bed te gaan. Dus die gaat hier liggen. Het is al redelijk opgedroogd. Zijn natuurlijk als eerste gedaan. En also my dad, right? We zijn nog even op de Vrijmarkt, maar het wordt al een beetje opgeruimd. Maar de heren vinden het leuk. Niels wil bij elk stukje muziek stoppen. Dan wil hij dansen. En nu wil hij helemaal de mode in. En wij wachten er achteraan. En we sluiten helemaal zond af met een ijsje. Hetzelfde, ja. Ja, dat is hetzelfde bij Niels. Ik had ook chocoladeijs. Hier wordt nog even gevoetbald. Ik ga even opruimen en spullen klaar. Oh, het stelt echt heel lastig scherp, weet ik. Misschien heb ik de instellingen verkeerd gedaan. Het is nu even een zooitje, maar hier liggen dus ook vloeren, want dat gaan we morgen doen. Sven heeft hier nog een plafonnetje gedaan. Mijn moeder heeft gisteren deze deuren nog een likje gegeven. En Sven heeft vandaag nog één keer deze muur gedaan, want die moest wel twee keer. Omdat mama en ik hier blijkbaar nog niet zo goed waren in het behang als we dachten. Dat kwam pas bij de tweede muur. Dus hier moest nog even extra likje verven, omdat je het soms anders de dingen zag. Dus die is nu ook de dingen. Ze zag dat het niet goed plakte. Dus de ramen staan nog even open overal. Dit is dus de vloer die wij hebben liggen. Ik krijg er wel eens vragen over, maar dit is de VT Wonen vloer in de kleur Loft. Het is gewoon kliklaminaat. Nou, dit hadden we dus nog liggen. Een beetje en nog wat plinten. Dus dat gaan we morgen doen. Want kijk, hier moet dus een stuk vloer. En daar, maar we van de drempel, hier is natuurlijk een muur weggehaald. Maar ik denk dat we gewoon een paar stroken opnieuw moeten leggen. Goed, dat weet mijn schoonvader wel wat daarin wijsheid is. En nu ga ik even Niels zijn spulletjes klaarleggen. Inmiddels ligt Niels op bed en zit ik op de bank. Sven komt er ook zo bij. En dan gaan we even lekker relaxen. Morgen komen Sven's ouders en dan gaan we weer klussen. En zondag komen vrienden van ons gezellig borrelen. Dus het is een gezellig klusweekend. Goedemorgen, het is zaterdag en Niels en ik gaan even boodschapjes doen. Want mijn schoonouders komen straks en het is hier echt één grote bende, maar de muur wordt heel gaaf. Laat ik zo nog even zien. Eerst gaan we even boodschappen doen. En Niels op zijn mooie fiets, hè Niels? Ja. En dit is het eindresultaat. Nou, dit is toch fantastisch. Ja, we laten deze dus hangen. Want het staat eigenlijk gewoon wel leuk als een soort maan boven de bergen. Dus, tadaa. We hebben dus deze grijsverf hadden we nog van de woonkamermuur. De witte verf hadden we nog van de andere muren. En dat lichtgrijs is gewoon wit en donkergrijs gemengd. Nou, wij zijn er helemaal blij mee. Sven heeft nog een keer de andere kamer geschilderd en het plafonnetje. Dat is ook klaar. Dan gaan we straks verder met de vloer. Het taartje wat oma in mijn jarig was. Nom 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 nom. Ja, dat staat ook op film. Nou, de vloer is eruit. Een nieuwe vloer wordt erin gelegd. En vol is de muziek erbij. En ik ga de lunch klaarmaken. Kijk, de laatste rij gaat erin. Dan op de plinten, dan... Dat is ook helemaal nieuw. Ja, dat moet nog vast, hè, dat zakje. Kijk eens.
het bedje. Wat boven de commode hing, dat gaan we nu hier hangen. Boven het bedje. Dus we doen geen hemeltje. Sorry voor de herrie, maar ik weet niet hoe Sven's ding achter moet. Want hier hebben we een wandlicht. En als we hier boven de commode hem hangen, ja, dan zie ik het niet meer, denk ik. Dus maar de plintjes zitten. Alles zit. Kijk. Wow. Bedje. De kast. En dan komt hier dus nog de commode. En hier de stoel. Nou. Schoon. Woehoe. En dan Niels' kamer nog even. Kijk. Zijn tentje staat er. En dan komen er nog kasten met deze kleur er ook in. De mountains. En dan gaat de commode gaat natuurlijk naar de babykamer. En hier komen dan twee hele hoge kasten en één lager kastje. Yes. Super blij. Vloer erin, plinten erin, hoppatee. We gaan lekker eten. Hebben we wel verdiend. Na deze dag werken. Goedemorgen, het is zondag. Ja, papa, we moeten wachten, papa. En wij gaan even naar de vuilstort en naar de supermarkt. Dus daar beginnen we mee. Vanmiddag komen onze vrienden borrelen. Dus ja, ik heb nu nog even van gisteren aan. En zo meteen kleed ik me om in iets degelijks. Eten, mama. Ja, we gaan zoiets eten, lieverd. Ik moet even de spullen wegbrengen. We staan in een soort rij. We zijn blijkbaar niet de enige die dit weekend hebben geklust. En het regent. Bleh. Daar is die zon gebleven. Ja, we mogen erin, denk ik. We moesten even wachten. Nu is even aan het rijden. Normaal zouden we Sven helpen, maar het is best wel regenachtig. Zo blijf maar even zitten. Wij gaan even lekker lunchen met z'n drietjes. We zijn weer thuis. Inmiddels heeft Niels ook geslapen en komen onze vrienden zo. En ik moet even mijn energie terugvinden. Ik heb net even gezeten. Nou, ook wel heel veel fruit en zo, want het is één grote rotzooi. Ja, ik ben aan het duiken. En ik heb nu, zie ik. Ik heb nu een ladder in mijn pantry. Great, ik kan een titel brengen op mijn nieuwe pantry aan. Maakt het niet uit, ik heb er niet last van. Ik zal hem niet naar weggooien. Echt waar. Hij gaat het lachen als mijn kamer heet. Nou, we hebben kaas, die is dus een beetje vergaan of zo. Ik weet niet wat ermee is, gewoon camembert. Niels gaat even voor een toosie. We hebben één jongen aangenomen. Smit. Het hele bord. We hebben gezellig geborreld met vrienden en Niels ligt inmiddels op bed. Klein is echt weer mega druk in de buik. Ik heb even een t-shirt van Sven aan, dat kon ik niet meer handelen. En nu ben ik bezig met een bestelling bij IKEA. Voor kasten voor Niels en kamer. En we hadden besloten ons maar te trakteren op bezorging. Want ten eerste moet je het allemaal in de auto zien te krijgen anders. En ten tweede, ik mag niet tillen. Dus als het goed is, kan het nu donderdag bezorgd worden. Dan kunnen we het vrijdag in elkaar zetten. Donderdagavond, vrijdagavond. Sven is beste vriend, is 5 mei al de jaar, dus die viert dat dan. Nou ja, ik mag niet zoveel lopen en ze gaan natuurlijk naar het Bevrijdingsfestival. Dus het is voor mij niet echt een heel goed idee. Dus Sven en Niels gaan naar Zwolle. Dan slaapt Niels bij mijn schoonouders Sven ook, maar die komt dan wat later. Maar dan kan ik gewoon rustig die kasten in gaan ruimen. Dus dat is wel heel ideaal. Dus dat is nu het plan. En ja, het is nogal een bestelling. Maar ik ben er over uit. Ik zal het even laten zien. We doen dus deze, de Stuva Fritz. Die is...
die is nieuw in het systeem. Maar een van de redenen, toen we er waren 2 weken geleden of zo, 3 weken geleden. Toen, 2 weken geleden, toen was er nog de oude Stuva. Maar dit is dus nu nieuw. Maar deze kleur past wel heel goed bij Niels' tentje. Dus we willen dat wel doen. Dan doen we 2 van deze grote naast elkaar. En dan nog een ladekastje. En dan hebben we eigenlijk over de hele breedte, hebben we dan de onderste laag is dan wit. En daarboven is dan die kleur van, als het goed is, de kleur van het tentje. Maar we hebben die kleur dus niet in het echt gezien. Omdat die er toen nog niet was. En dan doen we deze er nog boven deze. Dus die wandplank, want dat komt dan op dezelfde hoogte als de vensterbank. En deze doen we voor onder zijn bed, die koffertjes, stoffen koffertjes. En een nachtlampje. En toen had ik dus een kant-en-klaar element voor hier nog weer boven. Twee keer dus ook erboven, want we moeten gewoon opbergruimte, opbergruimte, opbergruimte. Alleen toen zag ik ineens dat die 30 centimeter diep was. Dus nu heb ik gewoon 2 losse elementen gedaan. Dat kan natuurlijk ook. Dus 2 keer nog zo'n kast, basiselement. En 2 keer de deurtjes. Dus iets meer kleur ook in zijn kamer. We vonden het helemaal wit ook wel weer heel erg wit. Dus het is even een uitgave. Maar dan heeft hij wel gewoon weer voor de komende jaren kasten. Dus dit wordt het. Wij zitten documentaire te kijken. Hoe heet het nou? Dope? Netflix. Over drugsdealers. Dat is heel interessant. En het regent echt keihard buiten ineens. Dus ik ga de vlog afsluiten. Wij gaan lekker op bed verder kijken. Want de bank ligt niet meer lekker voor mij. En ik hoop dat je het leuk vond. En ik neem jullie natuurlijk mee volgend weekend weer bij de volgende stap van de verbouwing. En ik ga deze week ook wat meer spulletjes nog bestellen voor de babykamer. Zoals een lamp en lakentjes en dat soort dingen. Dus ja, dat ga ik dan allemaal aan jullie laten zien. Dus ik hoop dat jullie deze week leuk vonden. Wij zijn in ieder geval super blij met de resultaten van de verbouwing. Het kost even wat werk, maar dan heb je ook wat. En ik zie jullie heel graag volgende week bij een nieuwe vlog. Mocht je nog niet geabonneerd zijn, vergeet het dan vooral niet te doen. Dat zou ik super leuk vinden. Als je dat bent, fantastisch. En nog 1 dingetje, voordat ik het vergeet te zeggen. Er kwam op Facebook een advertentie voorbij waarin mijn foto werd gebruikt van een filmpje waarin ik het heb over luiers testen. Waarin wordt gevraagd of je gratis luiers wilt testen of ik weet niet wat. Die foto, dat ben ik, maar dat is niet met mijn toestemming gebruikt. Helaas kan ik het zelf niet vinden, dus ik ga op een andere... via een andere route ga ik daar proberen wat aan te doen. Maar super bedankt voor iedereen die mij het bericht stuurt. Want die het wel via Facebook kreeg. Ook ik ben niet meer scherp. Die het wel via Facebook te zien kreeg. Maar het is dus inderdaad... Ik doe hier zeker niet aan mee. Dit is niet, ze hadden mijn gezicht nooit mogen gebruiken. En gelukkig hadden jullie dat ook allemaal wel door. En dachten jullie van we waarschuwen je even dat dit aan de hand is. Dus, super lief, heel erg fijn. En ik blijf het bericht proberen op te sporen. En ik onderneem ook stappen natuurlijk. Maar ik vind het echt heel lief dat jullie dat soort dingen naar mij doorsturen. Want soms krijg ik het dus zelf niet. En dan weet ik het niet. En door jullie weet ik het dan wel. Dus heel erg bedankt daarvoor. En nogmaals heel erg bedankt voor het kijken. En heel graag tot volgende week.